Voilà, beste mensen, welkom op de reportage over pendelaars worden financieel verder uitgezogen tussen Vogelwaarde en Hulst. Dus men betaalt tot €130 per persoon, het is gewoon schandalig. Dat is de maximumprijs van de bus 10 plus de haltetaxi om 10 kilometer te doen. Voor een gezin van 2 personen, zoals bijvoorbeeld bij ons, kost dat €260 per maand. Ik ga nog even hier tonen dus, hoe dat het in elkaar zit tussen Vogelwaarde en Hulst. En het wordt toch wel echt dringende tijd dat er verandering komt. Voilà, ik ga direct de punten op de i zetten. Het volstaat dus naar Connections te gaan, zoals bij ons. Het abonnement Vogelwaarde Hulst kost €85 per maand, per persoon. Dus reken even uit, 2 personen, €170. Je mag ook niet vergeten, die bus 10 rijdt niet na 18 uur, rijdt niet in het weekend. Dus als je komt naar 18 uur, moet je natuurlijk de haltetaxi betalen. De haltetaxi kost gemiddeld €2,5 per persoon. Dus je kunt even uitrekenen. Je komt op €130 per maand, per persoon, om gewoon 10 kilometer te doen van Vogelwaarde naar Hulst. Dat is toch wel ongelooflijk. En dan nog met een probleembus, met een probleem dat je de haltetaxi moet op tijd reserveren. Dus mensen, niet verwonderd zijn als ik in een video soms toon dat ik met de fiets rijd of met de fiets naar huis ga. €260 per maand. Vindt u dat een normaal tarief? Wij vinden dat niet normaal. In België betaal je €26 per persoon, per maand. Voor een jaarabonnement komt dat op een goede €320 per jaar. En je mag hiermee reizen in heel Vlaanderen. Bussen die er zijn, 7 op 7. Ook die naar Hulst komen 7. Voilà, hier terug het beeld van het busstation van Hulst. Zoals je ziet hier op de linkerkant staat de lijnbus. Dus het is toch wel ongelooflijk dat die lijnbus uit België 7 op 7 weekend aanwezig is in Hulst. Voor een abonnementtarief, als men het uitrekent, 26-tal euro per maand voor volwassenen, heb je die bus 7 op 7 in heel Vlaanderen. Waarom is er geen verbinding Vogelwaarde, Hulst, of tenminste, er is wel een verbinding, maar jullie zuigen de mensen gewoon financieel uit. Als wij met €260 moeten betalen om gewoon naar Hulst te komen, om even studies, afspraken, werk en zo verder te kunnen voorzien, dat vinden we dat ongelooflijk schandalig. Het is niet alleen bij ons, zie hier de fietsstallingen die overvol zijn. Hoe is het mogelijk? Studenten, ouderen moeten komen met de fiets, hun fiets hier zetten in een fietsstalling waar er geen plaats meer is, omdat er gewoon geen busvoorziening is. Oftewel, een dure bus die onbetaalbaar is. Je ziet het zelf. We hebben het nu al zodanig veel keer gezegd. Wanneer gaat er een logica komen? Alsjeblieft, een abonnement van Zeeland. Dat hoeft geen €26 per maand te zijn. Dat mag wel wat duurder zijn, maar zorg er alsjeblieft voor dat er een abonnement komt die betaalbaar is. Die toegang heeft tot de haltetaxi, tot de bus. En dat iedereen op een deftige wijze naar zijn studies, naar zijn werk kan gaan. Of anders, ja, wat zal er gebeuren? De meesten zijn noodgedwongen van thuis te blijven. Zo erg is het geworden.